Goedendag iedereen, welkom op het kanaal Spoednik. Ik ga jullie vandaag uitleggen hoe je je kanaalnaam wijzigt. En er zijn eigenlijk twee soorten kanalen. Dat is een persoonlijk account en een bedrijf of merk. En als je je kanaal nog niet hebt aangemaakt, dan kun je je naam ook nog snel wijzigen. Dus ik laat dit allemaal stapsgewijs zien en ik begin met je kanaal aanmaken en de naam wijzigen. Dan laat ik zien hoe je een merkaccount doet en dan een naam of gewoon normaal kanaal, dus een persoonlijk kanaal. En met dit gezegd hebben, laten we meteen beginnen. Voor het wijzigen van je kanaal, nu zit ik op een merkaccount, want Spoednik is een merk. Als ik dan op dit tandwieletje klik en ik ga van account wisselen naar Reinaldo Terwiel, dan kom ik weer op de pagina van Spoednik, maar ben ik ingelogd als Reinaldo Terwiel op YouTube. En dan zal ik naar mijn kanaal moeten gaan. Dan krijg ik dus de optie om een kanaal te maken, YouTube gebruiken als Reinaldo Terwiel. Hier kan ik het nog wijzigen. Ik kan daar ook een bedrijfsnaam of een andere naam gebruiken. Dan klik ik daarop. Dan kom ik op de Google accounts, naam van je merkaccount, maak een merkaccount als je een nieuw account wilt maken. Dan maak je je merkaccount naam en dan druk je op maken en dan krijgt Reinaldo Terwiel een andere naam. Dit is dus als je nog geen kanaal hebt gemaakt. Dan doe ik dit weg, dan ga ik naar YouTube. En op YouTube ben ik nu ingelogd nog steeds als Reinaldo Terwiel. Dan klik ik weer op het icoontje, ga ik van account wisselen naar een merkaccount. Dus dan ga ik naar Spoednik. Je zag ook Naldo's ertussen staan, dat is mijn tweede kanaal. Check die uit. Het gaat over koken en andere leuke dingen. Van account wisselen, dan ga ik naar mijn kanaal. Ik ben dus nu een merkkanaal aan het aanpassen. Kanaal aanpassen, want dit is de nieuwe layout. En als je hier bent, dan kun je niet op het tandwieletje klikken. Dan klik ik hier op het tandwieletje. En dan bewerken op Google. Kom je eigenlijk automatisch op de pagina die je nodig hebt. Naam, Spoednik. Hier kun je hem anders wijzigen. Of anders maken en wijzigen. Of wijzigen. En druk je op oké, maar ik wil hem nu niet wijzigen, dus ik druk op annuleren. En dan hebben we dus nu over een merkaccount. Je hebt net de optie gezien van een normaal kanaal of bedrijfsnaam. Dus dit is een merkaccount. Dan klik ik deze weg, ga ik weer naar YouTube. En nu ga ik naar een persoonlijk account, dat is Reinaldo Terwiel. En nu hoef je dus niet Reinaldo Terwiel. Eigenlijk is dit hetzelfde principe. Nu zit je op een persoonlijk account en dan bewerk op Google. Maar dan krijg je dus hier voornaam, achternaam en bijnaam. En dan wordt er weer gegeven als Reinaldo Terwiel. Wat ik nog wel erbij moet neerzetten, is dat je, is dat je 3 keer in de maand je naam kan wijzigen. Want dat is gewoon voor YouTube onmogelijk om iedereen een x-aantal keer zijn kanaal te laten wijzigen. Het kost gewoon tijd om dat te laten wijzigen. Het is ook niet meteen veranderd vaak. Vaak zie je het op Google wel, op je G+-account wel gewijzigd. Maar dan duurt het nog een tijdje voordat je naam gewijzigd is. Hier zo. Je plaatje duurt ook vaak een tijdje. Als je die wil wijzigen, laat het weten in de reacties. En je kanaalpagina laat vaak ook achterwege hoe lang dat duurt. Dat kan soms een dag duren, soms een paar uur, soms een minuutje. Maar ga ervan uit dat als je die stappen hebt gevolgd die ik heb aangegeven, dan wordt het gewijzigd. Nou, met dit te laten zien te hebben, hoop ik jullie genoeg geïnformeerd te hebben. Tot de volgende keer.